In de Week van de Vrijwilliger past een woord van dank en waardering voor alle vrijwilligers, zowel in als buiten de kerkgemeenschap. Het woord vrijwilliger vind ik een sterk woord. Daar zitten twee dingen in. Wil. Veel vrijwilligers die hebben een sterke wil. In het Vlaams zeggen we, ze hebben een willetje. Ze weten waarvoor ze kiezen, ze weten waarvoor ze zich engageren. Ze willen ergens uitkomen. Ze willen iets in beweging brengen. Of dat nu is in de gemeenschap, in de buurt, voor rechtvaardigheid, voor groen, voor kinderen, voor de kerkgemeenschap. Ze willen iets. Dank je wel, vrijwilligers, omdat jullie iets willen. En twee, vrij. Wat mij treft bij vrijwilligers is de vrijheid waarmee ze spreken en zich engageren. De vrijheid nemen om voor datgene waarvoor ze belangstelling hebben en waardevol vinden, de vrijheid om daar iets voor te doen. Het soort vrijheid dat we in onze samenleving soms hard missen en zeker hard nodig hebben. Dank je wel, beste vrijwilligers, voor jullie vrijheid en voor jullie willetje. Dank je wel.